Hallo en welkom, mijn naam is Robin. En ik zit vast in een ei. Maar zolang er nog zuurstof is, neem ik deze video op. Mijn naam is Robin. Ik was bezig met de dingen die aan het uitsterven zijn video. Herinner je dit stukje nog? Komen er nog steeds nieuwe woorden? Het straattaalwoordenboek. Ik wist dat het straattaalwoordenboek bestond, maar ik was er nog nooit op geweest. Nu moet. Nou, moet. Nu wil ik er heel graag een video over maken. Dit is dus een video over straattaal. Tuigtaal, jongergejodel, bro bla bla. Ah, relaxed. Dat is geen straattaal. Mensen met zelfrespect zeggen dat ook. Baas B, een homoseksuele rapper. Dit bracht mij op de rijmende vraag, is Baas B gay? En het antwoord is dat het me niet uitmaakt. Ik ken hem niet. Wat is het verschil tussen een hetero en een panseksuele rapper? Cake. Waarom betekent dat zwanger zijn en blij zijn? Waarom staat er iets Engels in een Nederlands woordenboek? Waarom zijn er zoveel woorden voor prostituees? Ik heb het beste straattaalwoord gevonden. XOXO. En dat betekent, ik hou van jou. Nee, man, bro, niffa, mattie, broeder, homie, ouwe, neef. Dat betekent, kusje, knuffel, kusje, knuffel. Racist. Iemand die zijn of haar ras schoonhoudt. Fijn dat er zijn of haar staat. Iedereen hoort erbij. En nee? Waarom staat er een uitroepteken? En nee? Ik wil graag een steentje bijdragen aan deze vrouwenvriendelijke en homofobe muur. Maar dat kon helaas niet. Vrouwenvriendelijk en homofoob klinkt trouwens wel heel eenzaam. Dan nu mijn lievelingsstraatwoord. En vanaf nu ook beter dan XOXO. Naaktslak. Een coole naam voor iemand die graag in zijn naakje rondloopt. De jongeren van tegenwoordig toch. Er zijn dus zoveel jongeren die graag in hun naakje rondlopen, dat ze ze in losse groepen hebben moeten delen. En dit is nog de coole groep. Ik hoop dat ik dit een leuke video vond en... Tjalla, niffo man bro, gek man gek.